Ja, beter. Welkom. U zult begrijpen dat ik blij ben dat het museum mij gevraagd heeft om deze uitreiking te doen en niet gevraagd heeft om map te zijn. Er is een certificaat voor gemaakt. Hulde aan alle dames die hier zo ontzettend veel moeite voor gedaan hebben om dit werk tot stand te brengen. De officiële uitslag 571 mensen. Wij hebben de langste sjaal, daar is de zaak te doen.